Lekker. Dat wij gisteren bezoek kregen. Mijn baby! Oké, ik ben er weer. Een hele goede morgen en welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag, weet ik echt niet, welke dag is vandaag? Dat weet niemand. Dinsdag. Dinsdag. Het is vandaag dinsdag en ik ga lekker even vegan koekjes maken met de jongens. Zijn echt super lekker. Ik had ze gisteren ook gemaakt. En iedereen was er helemaal verslaafd aan. Ik had dus een nieuw receptje voor op brood en ik ben er zo dol. Als jullie willen zou ik wel een keer het receptje erbij zetten. Want ik heb het nu eigenlijk al gemaakt omdat ik honger had. Mijn fault. Het is dus met kikkererwten gemaakt en bosui, vegan mayonaise, peper en zout. Om het nog wat smeuiger te maken. Ik heb het dus nu zo op durum brood gedaan. Ik ga even snel mijn broodje eten en daarna gaan we beginnen met koekjes. Ik had in mijn What I Eat In A Day koekjes gezet. Die had ik voorheen altijd. Maar deze zijn echt de shit. En ze zijn zo lekker. Ze zijn echt nog een beetje zacht van binnen. Mijn kinderen zijn er echt dol op. Het recept van de koekjes even hier onder in mijn beschrijving zetten. Zodat je precies kan zien hoeveel ik gebruik. Goed zo, Memphis. Kijk nou eens. Kijk eens. Ga maar ruiken. Ga maar ruiken. Niet lekker. Ruikt lekker, hè? Dat is basilicum. En nu even bij de tomaatjes kijken. Ga je mee? Oh, daar komen nog nieuwe bolletjes uit. Hier, dat had ik niet meer verwacht. Oh, nee. Ah, oh, ze hebben het niet gered, deze. Maar hier zit nog wel een nieuwe. En daar zitten wat. Oh, gaat nog wat. Ze zijn niet meer goed geworden. Dit gaat er dus allemaal in. Ik heb hier kokossuiker, amandelpasta, kokosnootolie, baking soda en dit zijn die chocolaatjes die je moet hebben. Ik zal hem even hier zetten. Je moet alleen wel opletten dat je die pure veganistische chocoladedruppels hebt. Vanillearoma, amandelmeel, kokosmeel en gebroken lijnzaad. Het enige wat ik met de gebroken lijnzaad doe, is het nog vijzelen om het nog zachter te krijgen. Want anders heb je van die kleine stukjes en dat is niet zo fijn. En dan doe ik het hierin en dan maak ik het even fijn. Maar dit hoef je niet te doen hoor, maar dit doe ik zelf altijd. Alleen ik gebruik wel voor de lijnzaad, die doe ik met water mengen. Want dat vervangt dan het ei en dat blijft een beetje plakken, wordt kleverig. En dit laat je dan gewoon even zo staan. Moet het er dan uitzien en het is lekker plakkerig en nu doe ik als laatste stap nog de chocoladevlokjes erbij. Niet te veel doe ik meestal. Ik denk in zo'n bakje wel goed. Moet je zelf maar even een beetje aanvoelen als je hem heel erg chocoladerig wil hebben, dan kan je gewoon meer doen. Oké, dus het koekjes maken met mijn jongens, dat is koekjes maken alleen geworden, want de jongste is mee spelen bij de buurvrouw en de oudste die is ook gaan spelen. Koekjes alleen wordt het, maar mij niet uit.
maar naar boven. We gaan douchen. Kom, nee, eerst even schone billen, want je hebt poep gedaan. Kom. Dit is in Amerika. Iedereen is van de pool. Esther. Ja. Dit is in Amerika tot daar. Ah, oh, stoute Captain America mag niet doen, hè? Het is stikkerdag. Je moet andersom. Omdraaien. Laat je ook slapen. Nee, Lempjes gaat slapen. Nee, Lempjes. Gekkie. Gekkie. Goedemorgen. Goedemorgen. Dat wij gisteren bezoek kregen. Nou, niet kregen hoor. Kijk nou. En ik heb haar dus net wat eten gegeven en wat water. En ik ga vandaag even kijken wat ik ermee ga doen. Misschien dat ik even langs de kinderboerderij breng. Want het is dus opgevoed. En nu is ze hier. Ja, je bent hier. Maar Zeno had gepakt, was mama de schuld. Ik wilde zijn vriendjes laten worden, ja? Ja, een hond kan geen vrienden worden met een eend. Tuurlijk wel. Nee, zo niet. Kan wel hoor. Lekker je pitabroodje? Hoe lekker! Vind je het ook lekker? Nou, ik heb net weer lopen sappen. En wat heb ik erin gedaan ook alweer? Watermeloen. Want die hadden we nog over. Paprika, courgette en een beetje gember. Jij vond hem lekker, toch? Hij ruikt niet zo lekker, maar hij smaakt wel lekker. Appel! Hier. Ga je die ook opeten? Ik moet dit nog even opruimen. Hij is wel lekker, moet ik zeggen hoor. Gemaakt en ik ben er echt super blij mee. Ik had nog heel veel zoete aardappel over en die begon een beetje oud te worden, dus ik dacht, nou ja. En ik had wat zonnebloemplitten en wat vegan room erin gedaan. Smeuig en lekker creamy, ik hou daarvan. Wortel erbij, echt van alles. Alles wat ik lekker vind. Echt lekker. Ik zeg, eet smakelijk. En ik ga deze soep dus invriezen. Dan heb ik gewoon een paar keer deze week heb ik dan gewoon lekkere lunch. Maar ik ben echt kapot nu. Ik ben echt de hele ochtend al bezig. Dus ik heb gespoord en ik heb opgeruimd en ik heb het huis gedaan en ik heb de was gedaan. Nu ga ik echt van mijn soepje genieten en gewoon even lekker chill the fuck down. Die zonnebloempitten erbij maakt het echt af. Je moet ze wel eerst roosteren, want dan gaan ze knappen. Poffen zeg maar net als popcorn. Dan worden ze lekker crunchy. Echt super lekker. Draaien stom. Hier. Lekker.
Wil je deze erbij? Ja. Oeh, lekker warm. Lekker warm, lekker koud. Sorry, ik ben een beetje buiten adem. Ik heb net de hele trap opgerend en zo. En ondanks dat ik best wel veel sport, gaan trappen lopen en ik nog steeds niet samen. Oké, ik ben er weer. Oké, zoals je hebt kunnen zien heb ik in deze vlog best wel veel recepten gemaakt. Best wel veel eten en alles was vegan en ook best wel lekker. Dus als je het een keer wil namaken, you know what to do. Ik laat het hieronder achter. Ja, verder is het best wel een kort vlog. Best wel een beetje. Oké, het waardeert me altijd met Nee, even serieus. Dit was alweer het einde van mijn video. Ik vond het super leuk dat je hebt gekeken. En zoals ik net ook al zei, als je iets van de recept wil weten, bericht me dan zo, whatever. Maakt niet uit. Ik ben altijd bereid om een bericht terug te sturen. En het receptje mee te geven, dat is natuurlijk wel zo handig. Oh ja, doe alvast duimpjes omhoog natuurlijk, want dat vergeet ik altijd. Duimpje omhoog en abonneer. Ik ben hier zo slecht in. De afsluitingen bij mij gaan echt altijd sluitingen. Altijd zo dat ik denk, ah, alsjeblieft. Maar ja, anyways, maakt niet uit. Ik zie jullie bij mijn volgende video. En dan heb ik ook nog even een update. Want ik ben natuurlijk hartstikke van sporten, zoals jullie weten. En heel erg gezond aan het eten. Dus ik wil jullie daar ook wel wat meer over vertellen. Want er zijn ook een aantal dingen veranderd aan mijn lichaam. En dat soort dingen. Blablabla. Dus blijf vooral kijken. En ik zie jullie bij mijn volgende video. En dan zie ik jullie dan. Ja. Love you.